Goedemorgen, wij zijn Jari en Bamse. Wij zitten hier in het parlement en wij gaan vandaag een paar vragen gaan stellen over de wet. Welke wetten heeft u zo al gemaakt en welke? Ik heb al heel veel wetten voorgesteld. Die zijn nog niet allemaal gestemd, maar bijvoorbeeld een wet om ervoor te zorgen dat er veel minder fiscale fraude is. Wat wil dat zeggen? Dat zijn eigenlijk mensen of bedrijven die hun belastingen niet correct betalen. En dat betekent dat de overheid, dat de staat veel minder geld binnenkrijgt. En dus moeten wij als parlement wetten stemmen om ervoor te zorgen dat de mensen correct hun belastingen betalen, dat dat correct wordt gecontroleerd, zodat iedereen een bijdrage levert, want met dat belastingsgeld daar worden veel zaken mee betaald. Het onderwijs wordt daarmee betaald, de leerkrachten worden betaald, er worden wegen mee aangelegd. En dus moeten er ook centen zijn om dat allemaal te betalen. Vandaar dat het zo belangrijk is dat iedereen dat correct doet. In welke commissie zit je? In de Kamer van Volksvertegenwoordigers. Onze collega meneer De Prater gaat een paar vraagjes stellen. Justitie, maar ook de commissie voor de wijziging van de grondwet en in de commissie infrastructuur. En dat gaat eigenlijk over bijvoorbeeld de treinen of de treinen goed rijden in het land. Dat zijn de commissies die ik opvolg. Ja, we zitten hier in de commissiezaal. Wat is jouw taak hier eigenlijk? In deze commissiezaal, als we hier commissie hebben, dan bespreken we voorstellen van wet. Dus nieuwe wetten die men wil maken. Dat wordt hier besproken. Elk artikel, elke letter van de tekst wordt grondig bekeken. En dan zeggen we ook of we het eens zijn of niet eens zijn, of we wijzigingen willen aanbrengen of niet. En in de commissie stellen we ook vragen aan de minister. Dan zit de minister hier vooraan, dan zitten wij hier allemaal op deze stoelen en dan stellen we een vraag over bijvoorbeeld de computersystemen werken niet goed binnen justitie. Hoe komt dat, mevrouw de minister, en wat ga je daaraan doen en tegen wanneer zal dat opgelost zijn? En dan moet de minister antwoord geven aan ons. Om van een goed idee een wet te maken? Bijvoorbeeld die opsplitsing van de bankactiviteiten? Hola, dat is een zeer belangrijk dossier. Hoe lang duurt dat? Er zijn twee zaken die belangrijk zijn. Eerst, als je een goed idee hebt, dan moet je dat op papier zetten. Dan moet je dat goed uitschrijven. Dat neemt soms een paar dagen of een paar weken duurt dat, als het wat moeilijk is. Dus dat duurt niet zo heel lang, maar om het dan gestemd te krijgen, dat is iets helemaal anders. Want dan moet je zoeken of je steun vindt bij de andere collega's van andere partijen. En soms duurt dat maanden of een jaar. Maar soms gebeurt het ook dat we een voorstel indienen en dat het nooit gesteund geraakt en dat het jaren duurt. Dus het is zeer moeilijk te zeggen. Sommige wetten kunnen heel snel gestemd geraken en andere wetten duren heel lang. Bijvoorbeeld de splitsing van de banken. Er zijn parlementsleden die dat graag willen, anderen niet. En de teksten zijn allemaal klaar, maar het is nog altijd niet gestemd. Het is nog even wachten, denk ik. Jammer genoeg. Ja, heb jij nog wel wat voorstellen? We hebben heel veel voorstellen. We willen bijvoorbeeld dat de treinen beter rijden. Ik heb daarnet het voorstel gegeven ook dat men veel beter moet de belastingen innen en de mensen die geen belastingen betalen, dat die beter gecontroleerd worden. Maar ook binnen justitie bijvoorbeeld. Wat doe je met gevangenen? De gevangenen zitten nu in een gevangenis tot als het einde van een straf en komen dan naar buiten. Maar vaak hebben zij ook echt andere problemen. Hebben ze geen werk, hebben ze geen diploma. En eigenlijk zouden ze, terwijl ze in de gevangenis zitten, bijvoorbeeld lessen moeten kunnen volgen of een opleiding om bijvoorbeeld elektricien te worden of om een ander beroep aan te leren. En dat gebeurt veel te weinig. Dus wij hebben bijvoorbeeld zo ideeën om meer vorming en onderwijs te geven in de gevangenissen. Dank u voor uw aandacht. Graag gedaan.